Kill, we komen hard, je kan het niet ontkennen. Die pannenkoeken moeten aan deze nieuwe stijl wennen. Van het noorden naar het zuiden, van A-Town tot Roffa. Brengen wil je kruiden, concurreren met je shoppa. We hangen in je buurt met de schoenen naar je lantaarnpaal. Dit is voor de gekkers, dus Benny Jonas, dat doen normaal. Kill, we brengen herrie, de buurt zijn nachtmerrie. Die kerel komt wederom als de king, vraag het Larry. En plus ik ben je juice, net als de eerste film van Pak. Mijn bloed, dit zit losjes, maar mijn flow zit te strak. En gasten willen lullen, maar ik hou het zelf bij Poenie. Je doet een hoop emotie, maar je neppe flows doen niet. En gasten willen lachen, maar we lachen aan de bank. Dus zijn ze niet meer dankbaar, dan worden ze bedankt. Dus thanks voor de geitjes en thanks voor je shine. Want niemand is een topper zoals ik met die rams. Broodje warm vlees, broodje bakpauw. Broodje warm vlees, broodje bakpauw. Broodje warm vlees, broodje bakpauw. Rollen door de stad op een Vespa, ciao. Broodje warm vlees, broodje bakpauw. Rollen door de stad op mijn Vespa, ciao. Broodje warm vlees, broodje bakpauw. Verrek de mongo, wat kijk je nou? Wie noem je nieuw kid in de scene? Stilo is te clean, door de jaren heen verwesterd, maar geboren in de lean. Daar in het diepe zuiden, waar ze leunen op mijn tracks. In een groene open mand en met een matje in hun nek. En een broodje warm vlees of een broodje bakpauw. En bij de snackbar op de hoek, daar pompen ze daily die sound. Geen album in